als een soort laatste der Mohikanen, Stio Jere. Wat is jouw gevoel bij dit alles? Nou ja, toch een gevoel natuurlijk van teleurstelling in die end. Hè. Wij binnen Jere Kaam al een tijdje lang, september 2012. En we hebben toen, zal ik maar zeggen, proberen bestuurlijk en organisatorisch en qua relaties met de omgeving de boel weer wat goed in de stokken te krijgen. Daar hebben we een grote energie in stutsen. En ik denk dat dat goed slag is. Daarna hebben wij in gezamenlijkheid met de medewerkers van de Sienersberg en ook de medische staf het werken aan nieuwe plannen om te komen tot het compacte ziekenhuis dat we dat voor miljoen hebben. Dat heeft een grote inspanning kosten. Dat hebben we misschien al in een groot optimisme dienen. En daar mag ik grutsk op wijzen. Maar we hebben ook constateren moeten dat dat onvoldoende resultaat opleveren had. En dan is uiteindelijk komen tot het punt dat een faillissement onvregen wordt, maar natuurlijk heel verdrietig. In de eerste plek voor al die mensen werkzaam in de Sienersburg en de medische specialisten. En dan letter ik voor uzelf, omdat alle inspanningen ten spijt het net bracht het wat we graag doen. Ja, we praten over een schuld op dit moment van 40 miljoen euro. Dat is een hele grote schuld. Waar komt die schuld vooral bij? Ja, die is uit verschillende patten opgebouwd. Hè. Dat is een schuld die het eigenlijk ook al in de jaren voor aangaand op dit moment van hier tot hier opgebouwd is. En dat is vanuit de ouderenzorg bijpast. Dat is in de laatste jaren vanuit Nijsmellingen ook bijpast. Dat is net iets wat nou ineens in het laatste jaar of het jaar ervoor zien beslag kregen heeft. Maar eigenlijk een opstapeling van onvoldoende resultaten bereiken kunnen hebben die dit maken tot deze omvang. Als heel reëel zeggen, is in St. Krimgebied als Noord-Friesland een dergelijk ziekenhuis als de Sienersberg levensvatbaar? Als ziekenhuis dat we dat nou kennen, net. Dat bewijst de praktijk nou wel. Dat had dan toch te maken met het feit dat het een regio is met een omvang die net groot is. Het had ook te maken met hoge kwaliteitseisen wat ziekenhuizen onvoldaan moeten. Daar is niks mis mee, dat willen we misschien al in Nederland. Dat betekent wel dat je ook een dure infrastructuur tot je beschikking hebben moet. Op zich is dat ook net een probleem, maar als je die dure infrastructuur, het gebouw, de mensen, breed samengestelde teams die het zwaar leveren moeten, de dure apparatuur die je ervoor nodig hebt, dat kan al je wel, maar er moet een bepaalde omvang van patiënten wijzen om dat alle jaren gefinancierd te krijgen, om het zo maar te zeggen. En dan blijkt dat er te weinig talloop is naar een ziekenhuis in deze regio die het maakt dat het financieel van elkaar krijgen is. En in die zin is het zo dat in deze regio een ziekenhuis zoals we dat nou kennen, de Sienersberg, net goed exploiteerbaar is. Dat is wel bedoeld. Is het ook zo dat misschien de huisartsen in de regio er ook wel debet om binnen? Want ik hoor nog te vaak dat huisartsen meestal terugsturen naar bijvoorbeeld MCL. Ja, je moet er voorzichtig wezen, maar nooit te zeggen het leidt hem om die of het leidt hem om die. Wij hebben een uitgebreide ronde over Lierik bij alle huisartsenpraktijken. Dat hebben we gezamenlijk die in bestuur, leiding en de mensen van de medische staf. Uitlijn wat het ziekenhuis al hier doet, wat het kan. En ook dingen die net terug het ziekenhuis niet willen kennen, omdat het complexer en zwaar is. We hebben de bevolking uitgebreid, we hebben open dagen, we hebben het compacte ziekenhuis maken. Dus je huisartsen blijven wel eigen keuzes maken. Bewoners die het patiënt willen, maken ook eigen keuzes. Ja, en dat bij elkaar optelt, het toch maken dat een protte patiënten ook keuzes maken voor oren ziekenhuizen. Ook huisartsen, maar ook patiënten. Nou, in de term anderhalf lijns zorg hiervan, mogelijk als toekomst toch nog voor de ziekenzorg hier in Noord-Friesland. Wat betekent dat precies? Nou ja, die vraag, de term is hier neemt. Ik droeg Norbert Hoefsmit, de bestuurder. En ja, die zei zelf ik van, je moet mij net verrekenen naar een definitie van een anderhalve lijncentrum, want dat hebben we zelf ik net betocht. Maar werd het, denk ik, omgeet. Het is een nieuw concept wat echt nog uitontwikkeld wordt in de praktijk in Nederland.
Maar werd toch zocht wordt naar meer coördinatie en uitvoering van zorg terug de eerste lijn, terug huisartsenpraktijken. En daarbovenop, in combinatie met medisch specialisten vanuit de ziekenhuizen, ervoor zorgen dat patiënten zoveel altijd maar enigszins boeten de muren van het ziekenhuis blijven kunnen. En dat is op zich een heel nobel streven. Alleen het zit nog sabot in een experimenteerfase. En misschien dat er straks ruimte ontstaat om oren en nijere vormen van zorg, waar ook medisch specialisten bij belutsen binnen in deze regio, ook op dit plak. Misschien is er de mogelijkheid om dat via deze al uit te werken vanaf het begin van volgend jaar. Maar hoe dat er dan precies uitkomt te zien, dat is nou nog wel eventjes een vraag. Daar moet nou de tijd en de ruimte voor gecreëerd worden om dat van elkaar te boksen. Er binnen misschien ruimte van naar je plan. Kun dat dan ook in combinatie met het initiatief dat er dien is terug de artsen onder leiding van de medische staf? Ik denk dat als er naitocht wordt over het ontwikkelen van nieuwe vormen van zorg vanaf het begin van het volgende jaar, dat alle denkkracht en alle ideeën die er binnen daarbij broekt worden moeten. En dat kan dus betutten ook dat de plannen en de ideeën die het nou binnen de medische staf van de Singersberg leven, dat die daar ook in inbracht worden kunnen. Zeker. Wat zal jouw positie in het geheel worden? Nou ja, het is nou de situatie van aanvraag van een faillissement. Dat zal dan vermoedelijk in de begin van de volgende week zal die aanvraag goedgekeurd worden, om het samen te zeggen. Dan is het faillissement een feit. En dan komt, zeg je het in faillissementen, de curator aan bod. En die is dan de baas, zal ik maar zeggen. En die bepaalt dan wat er nog wel en wat er net gebeurt. En van mijzelf betekent het dat ik nog volle uitdagingen heb in het ziekenhuis Nijsmelingen. Wat mijn werkgever is. En daar geven we mijn volle kracht verder mee. Hoe gaat het met jou persoonlijk? Hoe viel jou hieronder? Na al die strijd die jou leveren hebben, want je bent de laatste jaren ook aan als een heel strijdbaar man. Ja, en ik ben een blauw in alle omstandigheden toch gewoon een nuchtere Fries, maar dit ben natuurlijk toch dagen en weken die je goed aan het hart gaan. Dat geldt van mij ook. En wat mij vooral aan het hart gaat is dat we nou in een situatie belonen binnen. Werd mensen straks gewoon net meer hun werk hebben in de Singersberg. En die komen in hele moeilijke situaties. En dat vind ik nou de grootste zorg die ik heb, zal ik maar zeggen. En hoe dat gaat met een ziekenhuisgebouw of met mensen die van boeten uit hun inspanningen leverd hebben aan de Singersberg. Dat is heel verdrietig, maar die kunnen gewoon wel verder. En de mensen die nou aanstaan geen werk meer hebben, daar gaat mijn grootste zorg naar uit. Ik wens je heel veel sterkte. Dankjewel.